Mooi fort bij Auke Witsen. Op het eiland Schiermonnikoog. Ja, waarom? Nou, mijn vrouw is 65 geworden. En we zijn als gezin nu bij elkaar in een huis. En we genieten van de mooie omgeving en het eiland en de gastvrijheid. En u wordt dus even in het zonnetje gezet deze vakantie. Ja, ik word extra in het zonnetje gezet, dat klopt. U lacht al. Ja, nee, nou, dat heeft ze wel verdiend. Wat was de verrassing deze vakantie of de cadeaus die in het huisje staan? Nee, ze heeft zelf alles geregeld, dus het was geen verrassing voor haar meer. Nee, Of is het meer voor u een verrassing? Nou, voor het gezin. ja. Ja. Komt u van ver of niet? Enschede, we wonen in Enschede. Ja. Ja, dat is niet ver of wel. Enschede en dan Schiermonnikoog. Dus dat is toch heel anders. Zo'n waddeneiland naar zo'n grote stad. Ja, dat wel. Maar daarom is dit ook de charme van zo'n eiland. Het autoloze, het rustige, ja, dat is genieten. De hectiek van de hectiek van Enschede naar de rust op Schiermonnikoog. En het is geen Amsterdam-Enschede, hè. Dus als we 5 minuten fietsen, dan zijn we ook helemaal buitenaf. Dus, Wij wonen in Twente, dus als we een beetje reclame kunnen maken voor Twente, kom gerust. Ook prachtig.